Terwijl in de krimpgebieden veel winkels over de kop gaan, zijn er ook altijd wel weer ondernemers die het aandurven om een nieuwe zaak te openen. Zo ging in het voormalige politiebureau van Kerkrade-West een snuisterijenwinkeltje open. Goeiedag. En? Daar zijn we toch? Ja, zoals beloofd. Ja, zoals beloofd. Dat is fijn. Maar wat was dit dan in de tijd dat het een politiebureau was? Ja. Wat was dit dan voor een kamer? Dat was een kantoor. Het waren eigenlijk allemaal kantoorruimtes. Alleen achter waar de keuken nu is, waren 3 cellen. 3 echte cellen met zo'n dikke celdeuren. Maar die zijn er niet meer? Die zijn er niet. In de Akerstraat staat van alles leeg, te huur of te verpauperen. Waarom dan toch hier een nieuw winkeltje openen? Ja, Kerkrade-West is toch weer op en komend, hè? Nieuw winkelcentrum. En dat pand hier stond nu al enkele jaren liggen. Telkens als we er lang kwamen, dan zeiden we van, dat was chic om dat te verbouwen. En er komen steeds meer winkeltjes hier op de Akerstraat. Ook nieuwe zaken, grote zaken. Dus ik denk wel dat het toch wel een bloeiend centrum weer wordt. Zie je? Dat had mama ook vroeger. Leuk, zo'n winkeltje in snuisterijen, maar de bewoners van Heilust klagen er juist over dat ze voor de eerste levensbehoeften naar het Carboonplein moeten, een kilometer verderop. Op de Kampstraat zat vroeger een groenteboer, een slager en 2 kruideniers en zelfs voor een aspirientje hoefde je de wijk niet uit. Ja, ik kon me herinneren van jaren geleden dat in dat pand een drogisterij was gevestigd met een postkantoortje, omdat het grote postkantoor al heel veel jaren dicht is. En die winkel, die drogisterij, die is een aantal jaren geleden gesloten geweest. En ik denk dat de zaak zeker 5 jaar leeg heeft gestaan. En opeens was er weer een winkel en die heet Tam Tam. Nou, ik had van tevoren eigenlijk een bedrijf, een winkeltje met elektronica. En de klanten kwamen altijd van, oh, alles wordt zo duur en ik kan het niet meer betalen en ik ben werkeloos en ik ben van de vrouw gescheiden. Zelf heb ik het ook in de beurs moeten merken, dat er niks meer was. Dus vandaar dat ik zei van, wacht eens even, in Duitsland komen overal die eurowinkeltjes, waarom niet in Kerkrade? Ja. Als ik het goed heb, heeft de wijk nou de SRV-wagen die nog steeds rondrijdt. Dat klopt. En de Tam Tam. Klopt. Ja? Dat is het, hè? Meer is er niet meer, hè? Meer is er niet, nee. Dan moeten ze al naar Carboonplein. Carboonplein. Kom altijd, hè? Ik kom altijd, ja. Kijk, 5 liter sappie. U woont in de wijk? Ja, ik kom niet verderop. Maar als u inkopen doet hier vanuit Heilust, kan u naar Spekkersheide nemen gaan, normaal gesproken? Aan de Aldi of die Jumbo een keer. De meeste tijd is het Aldi het. En voor de andere dingen komt u hierheen? Ja, dat is goedkoper. Ja. Als je een uitkering hebt, dan moet je. Maar... Ook vrij nieuw in Kerkrade-West is de naaimachinehandel in de Akerstraat. Een winkel, annex naaicafé, annex cursuslokaal met klanten uit de hele regio. Maar welk siersteekje heb je nu? Nummer 30, dat is een soort sterretje. Nou, en in het westen van het land zijn er al diverse naaicafés. En ja, er komen hier zo vaak mensen binnen om iets te vragen dat we zoiets hadden van, nou eigenlijk moet het... even stoppen. Even stoppen, hij gaat niet goed. Waar is je steekje? Even kijken. 27. Je hebt een knoopsgat, zie je? Dat is niet goed. Je wilt geen knoopsgat. Zeg maar een naaicafé, is dat iets anders dan een naaikransje? Ja, ja. Sommige mensen hebben bijvoorbeeld thuis geen lokmachine en willen het toch mooi afwerken. Nou, dan huren ze een plek met een lokmachine. Dan kunnen ze het even aflokken en er komen uiteraard ook mensen voor de gezelligheid gewoon. Maar dat is ook niks mis mee. Mijn moeder was er vroeger heel goed in. Naaien heeft eigenlijk een oudbollig, ouderwets imago. En daar willen wij juist met z'n allen vanaf. Maar waarom? Want als de maatschappij vergrijst, dan ligt dat toch een enorme markt? Jawel, maar zo gauw als die er dan niet meer zijn, dan kunnen wij ook stoppen. Dus het is de bedoeling. 65. Ja, maar als je er niet mee groot bent gekomen, is het de vraag of je dat dan gaat doen. Aha, dus u maakt een nieuwe generatie 65 plus naaiende dames. Nou, en jonge dames die naaien. Ja. We hebben op de zaterdagmorgen meisjes tussen de 12 en de 18 jaar die bijvoorbeeld een modeopleiding willen gaan doen of zo. Maar kan ik dan nog met mijn vinger onder die naald komen? Want dat vind ik het enge. Ja, zo kan ik denk dat je dat... Maar je moet dit wel eruit trekken. Waarom? We zijn bezig met een pand in Kerkrade Centrum. Maar daar worden voor ons gewoon geen realistische prijzen voor gevraagd. En als je dan kijkt, als we in een wijk waar we hier dan nu zitten... Daar kun je gewoon voor een redelijke prijs een mooi pand hebben. En dan heb je al een heel ander uitgangspunt om mee te starten. En dan is je overlevingskans veel groter.
Yes! Wit schade hebben? Finish! Mijn eerste zoompje.